Het wordt een fantastische dag en dan ga ik het door de zinnen. Maar we konden niet uitwaaien. Er staat een sterke wind in het watergebied krachtig. En hier in Haanzik een vrij krachtige eerstelijke wind. En dat betekent die waskoging voor de watersporters. Nou, die waskoging die bloedt. Eerst maar even naar Joen. Een prachtige ondergang van de zinnen. Vannacht helder waar. En letter meer bewolking. En letter vannacht toch ik het regenwetter. De temperaturen eerst nog zakkend naar zo'n 9 of 10 graden op de eiland zo'n 12 of 13. En dan de wind uit het eerste naar het zuideerste mei. En de wind is krachtig ont hut, krijgt zij zo'n zon. Dus nog heel tijd die serieuze waskoging van de watersport. En dan morgen. Ja, we hebben eerst bewolking. We hebben letter nog even wat zinnen in de rim van de middag. Maar ik denk dat die zinnen het eerste van de provincie krijgt net helpt. En de temperaturen die liggen bij wat lager, zijn 16 of 17 graden. De wind uit het eerste naar het zuideerste mei, in het watergebied eerst nog hut, letter op het dag neemt de wind stadig aan. En dan vooruitzien naar een wijze maar buien. Misschien tonger, maar de zinnen komt nog te vast in. Temperaturen zijn 18 graden. En zeggen we een toontje, net volle wind, toontje de zinnen erbij, een paar buien of buikus. Maar dan hebben we net meer het meeste wetter te verwachten. En op vrijdag heb ik zelfs een droege dag staan. Een droege dag met een temperatuur om het bij de 19 graden heen. En dan hebben we het oer zinnen en hebben we het oer uiteindelijk alweer een wat nice zwaar type. Nou, dat komt denk ik in het weekend. We moeten hem maar weer even in het waarschuwen.